Ik ben Frank van Halven van PensioenPro en ga die sprekers aan u voorstellen. De eerste spreker, dat is Rutger Maenen. Hij is hoofd Institutional Sales Nederland bij Amundi Asset Management. Hij gaat een presentatie geven en dat duurt ongeveer een half uur. Vragen kunnen zoals gezegd tussendoor worden gesteld. Dus doe dat vooral. Rutger, misschien aardig om even te weten hoe lang jij al in deze materie zit. Nou, wel vrij lang moet ik zeggen. Als je kijkt naar mijn werkverleden, inclusief 3 jaar bij Amundi, zie je natuurlijk in institutioneel asset management dat verantwoord beleggen natuurlijk steeds belangrijker is geworden, steeds grotere rol is aan het spelen bij strategische vraagstukken. Dus wat dat betreft kun je al spreken over 10 jaar, 15 jaar. Ervaring in ontwikkeling op gebied van ESG-wetgeving en ook hoe je dat het best kunt implementeren in je beleggingsportefeuilles. Ja, want dat zijn een aantal van die onderwerpen. Hoe kunnen we EU-voorschriften en regels, hoe kunnen we dat vertalen in beleggingsoplossingen? Dat is jouw presentatie. Nou, ik zou zeggen, ga vooral van start en we zijn benieuwd wat je daarover te vertellen hebt. Ja, dankjewel. Ja, dus zoals gezegd bij de introductie, mijn naam is Rutger Maenen, werk voor Amundi in Amsterdam. Amundi is een Franse asset manager, maar wel een wereldwijde speler. Wat dat betreft zeker de laatste 10 jaar enorm hun internationale wortels zien groeien. En wat dat betreft ook als Europese speler hebben wij ESG echt het is de core van onze organisatie. En als je ook kijkt, het onderwerp wat we vandaag gaan bespreken, de EU Climate Labels, dat is ook een onderwerp wat heel dicht staat tegen ontwikkelingen die we zelf hebben gezien. Gezien het feit dat wij ook een van de initiatiefnemers waren met MSCI op gebied van de eerste low carbon indices. Dus mijn verhaal zal 20-25 minuten zijn, dus er is voldoende ruimte voor Q&A. En uiteraard feel free om de vragen te stellen en ook tussentijds te interrumperen. We kunnen naar de volgende slide wat mij betreft. Nou, als we nu kijken naar om een stukje kader ook even uit te leggen. We zien dus dat er toch wel de scientific consensus is, zoals het mooi heet, dat de global emissions toch fors omlaag moeten. In ieder geval komende 10 jaar minimaal 50% om uiteindelijk bij een target uit te komen van een neutrale economie in 2050. Om zo ook te kunnen voldoen aan de afspraken die gemaakt zijn tijdens de Paris Agreement. Namelijk dat wij in ieder geval onder 2 graden opwarming moeten blijven en liefst zo dicht mogelijk bij 1,5 ten opzichte van de pre-industriële tijd. En we zien eigenlijk dat de Paris Agreement een soort global framework heeft opgesteld, wat in ieder ook in staat moet stellen om een bijdrage te leveren aan die lage emissies en dus ook een lage opwarming van de aarde. Om ook de catastrofes zoals die al eerder uitgelegd werden tijdens presentaties, die zoveel mogelijk proberen te voorkomen. Nou, kijken we naar de Paris Agreement. Er zijn eigenlijk 3-tal doelstellingen die hier aan ten grondslag liggen. Dat is ten eerste is dat echt het mitigeren van het klimaatrisico. Met andere woorden, dat in ieder de efforts zoveel mogelijk moet tonen om ervoor te zorgen dat de 1,5 graad temperatuurstijging, dat we daarbij uitkomen en niet meer. Dat is het zogenaamde transitierisico. Dan heb je een tweede onderdeel, is het fysieke risico. Van er gaat een nieuwe realiteit ontstaan. En we zullen ons ook moeten aanpassen. Dus adaption moeten wij laten zien ten aanzien van die nieuwe realiteit. Dus ook uiteindelijk het hele klimaatakkoord en agreement moet ook tools geven om te kunnen aanpassen. En het derde onderdeel, wat ook voortkomt uiteindelijk uit onderzoek van de OECD, dat per jaar ongeveer 6 trillion, dus even de Amerikaanse term trillion, 6000 miljard nodig is
om qua geld in te zetten om in lijn te zijn met die objective om inderdaad de opwarming liefst zo dicht mogelijk bij 1,5 te behouden. En die hoeveelheid geld kan niet alleen maar uit de publieke sector komen. Er zal ook privaat en institutioneel geld voor nodig zijn. Nou, kijken we naast de Paris Agreement. Uiteindelijk hebben we ook natuurlijk de European Green Deal. Dat is ook een regulatory framework wat is opgesteld. Daarvan onderdeel is weer de Climate Law. En dat is echt wel ook dat kun je mooi beschrijven als een legal commitment om ook te kunnen voldoen aan de klimaatneutraliteit per 2050. Dus dat is, zou ik zeggen, even het kader zeg maar, van de afspraken waarom we al die dingen doen. Nou, volgende slide alsjeblieft. Dus concreet, als je kijkt naar de emissies en aan welke doelstelling moeten we voldoen, welk pad moeten wij doorlopen. En dan zie je als wij aan die 1,5 graden opwarming willen kunnen voldoen en zorgen dat het niet hoger is, dan heeft men dus uitgerekend dat op jaarbasis de uitstoot met 7% moet afnemen om uiteindelijk in 2050 in een economie te komen, in een maatschappij, wereld, die zeg maar zoveel mogelijk carbon neutral is, neutraal. Dus jullie zien eigenlijk vanaf 2020 gaat het omlaag naar 2050. Maar dat betekent wel, we zijn nu in 2020, dus de stappen om die 7% te verlagen moeten nu wel ondernomen worden. Want als we die stappen nu niet zetten, lopen we eigenlijk al achter op het traject. En toevallig was het eergisteren in het nieuws dat ook men qua regels wellicht wat stringenter nog de regels wil gaan opstellen binnen de Europese Commissie. Wat wellicht voortkomt uit het feit dat zeg maar het traject, dat we wellicht niet op tijd ermee begonnen zijn. Maar goed, dit geeft dus aan 7% per jaar verlagen is gewoon enorm van belang om te kunnen voldoen aan de afspraken die we hebben gemaakt tijdens de Paris Agreement. Volgende slide alsjeblieft. Dus als we nu kijken naar de volgende stap die genomen is door de Europese Commissie, is te zeggen van oké, er moet echt wel een soort framework komen, gebaseerd op technische aspecten, dus technische criteria, om in ieder geval die stappen te kunnen zetten. En wat eigenlijk de Europese Commissie heeft gedaan is een Technical Expert Group aangesteld. Dus een grote groep met zeer diverse pluimage qua achtergrond. Mensen uit asset management wereld, asset owners, professoren. Een hele gemixte groep die dan de Technical Expert Group heet. En die Technical Expert Group is dus verantwoordelijk om zich te richten op 4 onderdelen om daar de technische standaarden en criteria voor te ontwikkelen. Nou, die zien jullie nou op de slide zien jullie die staan. De eerste is dus waar we nu over gaan hebben, de methodes voor de EU Climate Labels. Daar hebben zij nu een rapport over gepubliceerd, over de technische achtergrond waar het aan moet voldoen en wat de spelregels zijn daarvoor. 3 andere onderdelen die nog van toepassing zijn is de EU Taxonomy. Daar is vanochtend al uitgebreid over gesproken door Helena van BNP. Dan zijn er nog 2 andere onderdelen waar de technische expert group zich op richt. Dat is de disclosure, de corporate disclosure op gebied van klimaatgerelateerde informatie. En als laatste ook de EU Green Bond Standard, die natuurlijk ook enorm van belang is ter voorkoming van greenwashing en dat er gewoon ook duidelijke regels zijn waarom, wanneer een bond een stempel krijgt, dit is een green bond, en dat ook de opbrengsten daarvoor worden ingezet ter ondersteuning van de klimaatafspraken zoals die zijn. Via de link die jullie zien in de presentatie op de sheet, en volgens mij de presentaties worden gedeeld, via die link komen jullie op de website terecht van de Europese Commissie. En er zijn alle rapporten ook te downloaden. Het recente taxonomie-rapport dat in maart is gepubliceerd. En ook de technische insights ten aanzien van de climate benchmarks die ik zo zal gaan toelichten. Volgende slide alsjeblieft. Rutger, even tussendoor. Ja. Zodra ik het woord benchmark
hoor, of als een belegger het woord benchmark hoort, dan denkt hij, oké, benchmark, dat kennen we. Maar dit zijn een ander soort benchmarks. Hè? Dit zijn niet beleggingsbenchmarks. Nou, eigenlijk wel. Dus in die zin is het zo dat de Technical Expert Group aan het onderzoeken was van welke beleggingsbenchmarks zijn ter beschikking ten aanzien van het verlagen van emissie, de low carbon indices. En wat dus blijkt, zie je in praktijk dat er zeg maar wel benchmarks voorhanden zijn, maar dat er niet echt een harmonisatie is tussen de verschillende benchmarks, dus de methode van het meten. En daarna is ook overduidelijk van hoe koppel je de benchmark qua setup aan de doelstellingen zoals die zijn besproken tijdens de Paris Agreement. En die mismatch, daar probeert nu de Technical Expert Group, die mismatch proberen ze zeg maar, te overkomen, door het introduceren van een tweetal climate benchmarks. En als je die dus gebruikt voor je beleggingen, en dat geldt dan voor equities en voor je credit portfolio, dus bedrijfsobligaties, dan weet je in ieder geval dat je in lijn bent qua beleggingen met de afspraken zoals die ooit gemaakt zijn tijdens de Paris Agreement. Nou ja, dus dat is in die zin al voor een belegger een heel praktisch handvat wat in de maak is. Oké, dank je. Ja, zeer praktisch. Ja. Op zich dank voor de vraag, want ik denk dat die vraag perfect past bij de inhoud van deze slide. Namelijk, wat ik al net zei, een van de conclusies van de Technical Expert Group was dat er eigenlijk een beperkte level van harmonisatie is tussen de verschillende indexmethodologieën. Daarnaast ook van in hoeverre kun je de methode koppelen aan de objectives die zijn afgesproken ten aanzien van het klimaatakkoord. En dat heb ik hier proberen een beetje weer te geven in deze slide over die ontwikkeling. Dus je ziet eigenlijk de eerste generatie low carbon indices die ooit geïntroduceerd werden, die waren eigenlijk wel een heel mooi middel om wat bewuster om te gaan binnen je portfolio. Om te kijken van, als ik dan toch exposure naar equities neem, kan ik dat eventueel doen met een lagere carbon footprint? De manier waarop je carbon footprint kunt meten, dat doe je aan de hand van de greenhouse gas emissions, zoals dat mooi heet. En die emissies hebben 3 levels. Dat noemen ze scope 1, 2 en 3. Dus scope 1, 2 en 3. En scope 1 is eigenlijk de meest recht toe recht aan manier. En dat is gewoon kijken naar, oké, ik heb een bedrijf. Ik heb een wagenpark, ik vervoer pakketjes bijvoorbeeld en mijn bedrijfsbusjes die rijden en die hebben een bepaalde uitstoot. Nou, die uitstoot die kun je goed meten en dat is de scope 1, de directe uitstoot die je hebt als bedrijf. Scope 2 is meer de indirecte. Ik koop stroom in voor mijn bedrijf om mijn bedrijfsvoering te kunnen doen. Maar om die stroom op te wekken zal toch iemand ook uitstoot veroorzaken. Nou, dat is dan de indirecte meting via scope 2. En scope 3 is nog indirecter. En dat wordt eigenlijk dus steeds moeilijker te meten. Wat is dan die daadwerkelijke carbon footprint van die organisatie? Nou, de eerste generatie benchmarks die waren vooral gericht op scope 1 en 2. Wat is goed meetbaar? En vanuit die scope 1, of vanuit de eerste generatie, zijn we langzaam gaan doorontwikkelen naar een meer een holistische aanpak van benchmarks. Waarbij ook eventueel langzaam gaat worden naar scope 3. Maar eigenlijk vond nog steeds de Technical Expert Group, als je al die beschikbare benchmarks bekijkt, er is geen harmonisatie en er is geen link met de objectives. Nou, dat is voor de Technical Expert Group dus eigenlijk de reden geweest om een tweetal benchmarks te introduceren, waarvan dus helder is, er is een geharmoniseerde approach als je dat label of die benchmark gebruikt. En ten tweede, er is nu eigenlijk een duidelijke link tussen die benchmark en de afspraken in het akkoord ten aanzien van terugbrengen van uitstoot. Dus dat zijn dan de 2 benchmarks die zijn geïntroduceerd door de Technical Expert Group. En dat is namelijk, dan zien jullie rechts in de slide in het groene kader, dat is benchmark 1 is dat de Climate Transition Benchmark. Ik kom later nog wel bij de details uit, CTB. En de tweede type benchmark wat geïntroduceerd is de Paris Aligned Benchmark, PAB. Nou, wat introduceren die benchmarks?
ten eerste eigenlijk een hele duidelijke, transparante technische standaard van hoe kun je zo'n benchmark bouwen om in lijn te zijn met de afspraken die we hebben gemaakt. Dus dat is eigenlijk de eerste stap die al een zeer belangrijke stap is. En dat is een standaard, een Europese standaard, wat natuurlijk ook uniek is. Het tweede gevolg is dat ook indexportfolio's die benchmark kunnen gebruiken om ook zeg maar meer in lijn te brengen met de Paris Objectives, Paris Agreement. Index beleggen, passief beleggen is natuurlijk enorm toegenomen in populariteit. Maar dan is ook wel belangrijk dat er voldoende goede tools ter beschikking zijn om ook op die manier, zoals uit de OECD ook wil, dat je je financiële bijdrage levert ten aanzien van de objectives. En ten derde, en dat is het punt wat ik net zei, het wordt ook onderkend eindelijk dat, en die druk wordt ook meer gelegd bij passief beleggen, dat het ook een belangrijke rol kan spelen in het traject naar zeg maar klimaatneutraliteit in 2050. Dus vandaar dat dat heel erg van belang is. Rutger, mag ik je nog eventjes... Ja. Je zegt het zijn Europese benchmarks, maar ze gelden, neem ik aan, voor de hele wereld? Of gaan ze over welk universum bestrijken ze, vanuit een belegger bekeken? Ja, dat is een goede vraag. Het is natuurlijk, als je het hebt over het universum, dan heeft het zeker betrekking op wereldwijde equity benchmarks bijvoorbeeld. Dus bijvoorbeeld MSCI World als voorbeeld. Ja, er zitten alle ontwikkelde, de ontwikkelde landen in wereldwijd. Dus vanuit het universum, ja, is het wereld. Qua label benchmark is natuurlijk veel meer een Europees ding. Waarbij dus er ook een link wordt gelegd tussen Europese wetgeving en de lokale regulation, zeg maar. Dat ook de lokale regulation de benchmarks erkent en ook ziet van oké, als een partij de PAB gebruikt, dan weet je voor dat stuk van de portefeuille dat die in lijn is met de Paris Objectives. Dus het is een wereldwijd universum, maar wel meer een Europese approach vanuit wie het gaat doen. Ja, dank je. Oké. Volgende slide alsjeblieft. Dus gaan we kijken naar de officiële doelstellingen zoals ze ook door de Technical Expert Group zijn beschreven vanuit de benchmarks. Zie je dus 1, dat zien jullie linksboven staan, dat er eindelijk een significant niveau is om de methodologie van die benchmark met elkaar te vergelijken. Dus met andere woorden de harmonisatie van hoe vul je zo'n benchmark in. Het gevolg daarvan, dus rechtsboven, biedt het dus beleggers een veel duidelijkere tool om zeg maar hun investmentstrategie / ESG-strategie uit te voeren in de portfolio. Op een manier dat ook erkend wordt door de Europese en lokale instanties. Derde punt is links beneden. Het heeft ook directe impact op de transparantie omtrent de impact. Want je weet, als ik een PAB-labeled benchmark pak, dan weet ik dat ik zit in die 7% decrease over tijd om bij een klimaatneutrale wereld te komen in 2050 als doelstelling. Dus je kunt ook veel directer de link nemen ten aanzien van impact. En tot slot, greenwashing zal natuurlijk ook hierdoor... zoals ze mooi in het Engels heel disincentivized worden. Dus met andere woorden ontmoedigd worden om greenwashing toe te passen, omdat er hele duidelijke standaarden zijn. Als je kijkt naar de benchmark zelf, hoe kan het ingezet worden? En zoals ik al zei, je kunt het gebruiken om je portfolio om die te koppelen aan die benchmark. Dat kan passief zijn. Nou, je kunt ook eventueel kijken, kan ik ook actief beheerde portfolio's zetten tegenover die betreffende benchmark. Maar je kunt het ook gebruiken als een soort engagement tool bijvoorbeeld. Of een soort policy benchmark. Van, nou, hoe kan ik dit meenemen in mijn strategische asset allocatie en ook strategische benchmarks die ik wil selecteren. Dus het biedt meerdere mogelijkheden. Dus meer enkel dan ik gebruik het als benchmark en ik ga beleggen tegen deze benchmark. Misschien belangrijk te weten is de benchmarks zijn in die zin dus niet verplicht. Dus de Europese Commissie heeft ervoor gekozen om een systematiek op te zetten dat een advies is. En als je het gebruikt weet je dat je in lijn bent met de Paris Objectives.
maar niet zodanig te verplichten vooralsnog van je moet als belegger die benchmark gebruiken en die stempel krijgen, anders ben je niet in lijn met de wetgeving. En ze gaan eigenlijk een beetje uit vanuit laten we zeggen, de peer group pressure die vanuit het bredere framework zal leiden, zeg maar. En dat beleggers steeds meer de stap gaan zetten om die benchmark te implementeren en te gebruiken. Volgende slide, alsjeblieft. Als je even er tussendoor nog, wanneer komen die ze zijn er nog niet, neem ik aan, deze benchmarks. Nou ja, daar kom je waarschijnlijk ook wel op, maar dat denk ik de hele tijd, als ik er naar luister, wanneer zijn ze er? Want dat is natuurlijk zeer bepalend voor hoe we daarnaar moeten kijken. Ja, hele goede vraag. De benchmarks zijn er al. Sterker nog, er is een consortium in Frankrijk onder leiding van CDC, dus de financiële tak van de Franse overheid, die reeds al portfolio's nu live hebben met de PAB-benchmark. Dus in die zin wordt wel al daadwerkelijk beheerd met die betreffende benchmarks. Dus ze zijn live en al te gebruiken. Indexproviders hebben die benchmarks altijd beschikking. En kan dus eigenlijk vanaf dit moment kan het gebruikt worden. Het is wel zo, misschien als additionele opmerking, dat het succes natuurlijk enorm afhangt van de data beschikbaarheid, van de carbon footprint van de bedrijven die in die benchmark zitten. En dat is wel in ontwikkeling. Hè. Dus je ziet ook dat de Technical Expert Group ook heeft gezegd, over 3 jaar moeten we even weer de temperatuur meten, letterlijk en figuurlijk, van zijn die benchmarks nog steeds in lijn met die objectives, data beschikbaarheid, kunnen we verscherpen wellicht. Hè? Dus het is wel echt een journey, zeg maar, zoals met ESG bijna altijd is. Mm-hmm. Je start, maar je verscherpt wel gedurende het hele proces. Het is werk in uitvoering. De wereld verandert continu. Die doelstellingen veranderen. Bedrijven veranderen in aard. Ja. Als je even puur vanuit de beleggersoptiek naar die benchmark kijkt, hoe ver wijkt die bijvoorbeeld af van een MSCI? Is die makkelijk te implementeren? Nou ja, inderdaad, als hij een ETF is dat heel eenvoudig. Misschien kun je daar even kort iets om een beetje gevoel te krijgen bij die benchmark. Ja, is goed. Dan kunnen we misschien even naar slide pagina 9 gaan. Pagina 9, zeg maar ho. Ja, deze hier. Ja, perfect. Oké, hier kom je inderdaad met een paar... Want ik denk dat dat enorm helpt om een beeld te krijgen van wat er dan in zit. En hoe ver het ook afwijkt van je reguliere beleggingsbeleid. Wat inderdaad, wat je zelf al zegt, vaak gebaseerd is op een passieve aanpak. Met wat uitsluitingen, nou ja, we kennen het. Ja. Nee, zeker. Kijk, het is uiteindelijk ook zo dat misschien bij het begin te beginnen dat de Technical Expert Group ook heeft besloten om 2 benchmarks te introduceren. Want je zou natuurlijk kunnen zeggen, waarom niet meteen maar 1 benchmark die gewoon Paris Aligned Benchmark heet en dat is gewoon de standaard. Maar goed, die standaard die heeft wel impact, hè, want de Paris Aligned Benchmark is wel de benchmark die het meeste uitsluit, de meeste carbon intensiteit wil terugbrengen. Wat wel impact heeft op de portefeuille, namelijk het aantal aandelen wat je in je portefeuille hebt en ook de gerelateerde tracking error daarvan. Dus deze grafiek biedt een mooi overzicht en ook de reden waarom er 2 benchmarks zijn, zodat in ieder geval keuze is in hoe implementeer je je lower carbon footprint, je lage carbon footprint. Nou, we beginnen links beneden in de grafiek en daar zie je staan de parent index. Dat is de MSCI World bijvoorbeeld. En dan zien we dus dat er in totaal 1639 aandelen in die benchmark zit. Met een carbon intensiteit van 193. Nou, stap 1, laten we zeggen, is dan zeg maar de benchmark die beschikking was voor de climate labels van de EU. Dus daar zie je bijvoorbeeld, je had al een benchmark ter beschikking waarbij je kon zeggen, nou, carbon intensity gaat omlaag. Maar dat betekent wel dat je qua aantal aandelen van 1639 gaat naar 1606. Nou, dus met andere woorden wel enigszins een tracking error hebt van 1,02%. Nog steeds relatief laag, maar het heeft wel impact. En ja, naarmate je die curve verder opgaat, en dan zie je, als je helemaal naar rechts gaat, naar de MSCI World Climate Change PAB, wat is dan de Paris Aligned Benchmark, daar zie je dat er 1450 aandelen in zitten. Met een carbon intensity van 97, dus fors lager dan de parent index, zeg maar de helft. De helft, ja.
En de helft, exact. En dat is ook die 50% reductie die ook de doelstelling is van die benchmark. Met wel een tracking error van 1,3%. En die tracking error komt vanwege het feit dat er minder aandelen in die benchmark zit. En ten tweede ook zul je zien dat er natuurlijk een sector impact is. De energy zal natuurlijk veel lagere weging kennen bij zo'n climate benchmark dan de reguliere benchmark. Ja. Er komt ook die benchmarks spreken inderdaad tot de verbeelding, want nu stromen de vragen binnen. Samir van Alven, collega van mij, geen familie, stelt ook een vraag. En dat is inderdaad, als je dit soort benchmarks ontstaan met, je hoort erin of je hoort er niet in. Bijvoorbeeld bij de Dow Jones Sustainable Index. Bedrijven zijn trots om in die index terecht te komen. Mm-hmm. Verwacht je dat soort effecten ook bij deze index? Dat je echt als bedrijf kunt zeggen, nou ja, wij zijn goed bezig. Want we zitten toch wel mee in die benchmark die in lijn is met de Parijs-overeenkomst. Ja, dat denk ik zeker. Kijk, het is natuurlijk wel zo dat als je actief bent in een bepaalde sector die dus niet, die toch wel carbon intensive is. Denk aan energiebedrijven. Het is natuurlijk heel moeilijk om je bedrijfsmodel zodanig aan te passen dat je impact vele malen lager wordt qua carbon intensiteit. En je dus ook wel of niet in die benchmark zit. Maar ik kan me wel voorstellen dat zeker, en dat is ook een andere pijler van de Technical Expert Group, die focus op corporate disclosure. Dus die twee gaan ook hand in hand. Dat is een taxonomy. Je gaat ook transparant rapporteren over wat je doet, inclusief ook je carbon footprint, inclusief scope 3. Dus je gaat de hele keten van het proces in om dat duidelijk te maken. Want uiteindelijk, want hoe transparanter je bent, hoe je ook beter en meer kunt meegenomen worden in dit soort type benchmarks. Ja, iets wat vanmorgen ging het heel erg over negatieve CO2-uitstoot of het opvangen van CO2. Zit dat op een of andere manier in deze benchmark? Of is dat een heel ander verhaal? Als je een bedrijf zou zijn wat dat heel goed doet of zo? Ja, dat is wellicht een iets ander verhaal. Okay, laten we dat erbuiten. Ja. Inderdaad nog een vraag die ook binnenkomt. Als je het over de resultaten van dit soort benchmarks hebt, die kunnen natuurlijk nog niet bekeken worden, want ze zijn net ontstaan. Misschien zijn ze wel met terugwerkende kracht, neem ik aan, ook onderzocht hoe dat ongeveer ging. En daarbij de vraag van Margreet Verhoef. In hoeverre daar ook rekening wordt gehouden met het fenomeen stranded assets, wat natuurlijk een inschattingskwestie is en waar kun je dat meenemen of zeggen, nou, dat zit niet in dat model ingebouwd? Nee, eigenlijk nog niet. Maar ik denk wel dat dat een mooi voorbeeld is van iets dat natuurlijk wel waarschijnlijk zal gaan spelen. Dus in die zin heeft ook de Technical Expert Group gezegd, over 3 jaar gaan we ook inchecken van, moeten wij die benchmark nog verder verscherpen? Hoe zit het met de transparantie van de onderliggende bedrijven in de benchmark? En daar ook gelinkt wellicht aan stranded assets, hoe je zit met herwaardering daarvan of afwaardering daarvan. Dus dat gaat wellicht nog komen, maar zeker nu niet onderdeel van de benchmark setup. Ja. Kunnen vermogensbeheerders deze benchmark gebruiken? Die kunnen misschien ook weer naar hun hand zetten of in de zin van misschien meer aanpassen aan wensen van klanten. Misschien kun je daar iets over vertellen in hoeverre dat al in gang is gezet om daarmee te werken. Dat het echt iets wordt waar mensen naar kijken en we zeggen, nou ja, ik wijk zoveel af van die benchmark bijvoorbeeld. Zo kun je het ook redeneren. Ja, dat is een goede vraag. Kijk, uiteindelijk is het zo dat de regelgeving vanuit de benchmarks inderdaad initieel geldt voor de benchmark providers. Die krijgen een set aan guidelines. En dat kun je zien misschien even kort naar pagina 7, zonder in details te treden. Maar daar zie je wel de verschillende guidelines per benchmark. Van waar moet die benchmark aan voldoen qua setup. Ja, dus die pagina inderdaad. Ja. Maar de daadwerkelijke uitvoering daarvan, dus die details, daar zijn indexproviders weer redelijk flexibel in. Dus de uiteindelijke uitvoering, welke datavendors gebruik je voor het uitstoot, et cetera, dat kan een ieder zelf besluiten. Dus de weg naar dit eindresultaat kan verschillen. Dus er zijn meerdere wegen die hier naartoe leiden. Wat ook uiteindelijk ertoe leidt dat het best kan zijn dat een belegger zegt, nou, ik pak dit als basis. En
En daaraan koppel ik nog een aantal andere variabelen. Dus er wordt meer een custom benchmark die wel gebaseerd is op bijvoorbeeld de Paris-aligned benchmark als parent. Dat het startpunt is. Ja. Dat je bijvoorbeeld nog SDG's gaat toevoegen. Nou, ik wil bepaalde SDG's nog wat zwaarder laten wegen. Maar we moeten wel blijven monitoren dat de impact op de carbon footprint niet daardoor toeneemt. Dus dat zijn allemaal factoren die zeker meegenomen kunnen worden. En dat het ook echt een heel mooi specifiek iets kan worden voor een investeerder. Ja. Oké. Nou, het lijkt mij een heel goed slot van het verhaal wat je verteld hebt. Ik denk dat dit voor beleggers echt iets heel praktisch is. Hè? Want je kijkt vaak tegen allerlei regels aan en andere mooie taxonomieën en andere reglementen waar beleggers af en toe denken, ja, dat is mooi en aardig. Maar hier komt uiteindelijk iets uit waar je in elk geval jezelf aan kan meten en wat ook kan leiden tot een maat waarin je jezelf kan afzetten met een duidelijk doel en ook iets wat meebeweegt met de tijd. Dus dat lijkt me allemaal heel goed. Dus Rutger, hartelijk dank voor je inbreng. En tot ziens. Dankjewel. Dat was Rutger Maenen. We gaan over naar de volgende spreker. Dat is Michael Lewis. Hij is hoofd ESG, Thematic Research bij DWS. En hij spreekt Engels, dus ik ga ook Engels spreken. Hij gaat over een vergelijkbaar onderwerp spreken, maar vanuit de invalshoek van DWS, waar ze daarmee bezig zijn. Daar gaat het ook over benchmarking. Het gaat ook over, it's also about benchmarking, it's about transformation, about how to use ESG disclosure data to make your investment policy. Hi, Michael. Good to see you. I don't hear you yet. Okay. Thank you very much for reminding me to turn myself off mute. Okay. Good afternoon. Good afternoon. Good to see you. Good to see the nice artwork in the back of you. So, maybe it's nice to start to tell something about yourself. How long you're involved with this whole ESG topic as an investor professional? Well, I've been with the DWS group since I left university. I won't bore you with the whole 30 years of that path, but the most relevant for me was 15 years in commodities research, where I was on the trading platform of the investment bank. And then about 5 years ago, I moved into DWS focusing on ESG. And for me, that 5 years was absolutely critical. 2015, the signing the Sustainable Development Goals, the Paris Climate Agreement, Mark Carney identifying carbon and climate change as a risk to financial stability. And I think it's been these 5 years that have been extraordinary to watch, and how this year, I think, is probably the most important in actually driving a lot of the ESG trends. And obviously you've heard a little bit about public policy and regulation, but obviously technology is rapidly advancing. We have more and more asset owners and investors involved. And I think possibly the most interesting is the financial benefits of ESG and the perception of investors towards this area of finance. Because you see a rapid change nowadays, or an acceleration in the involvement of investors. Exactly. So naturally, people have been in this space for many years and have probably been very frustrated with the pace of change. But I suppose the very good news is that it is accelerating very rapidly now. Yeah, because that's I think that also your topic to make how do we make it work? Because there's always a lot of discussion about the metrics we have to use, the data we have to use, etc., etc. And now we're at a point that data it always can better, but they are on a quality level that we can use them and we can implement them. Yes, I mean you raise a very important point, because I think the danger here is that ESG might be perceived as an elite sport, a bit like polo. But nobody understands the rules. Can afford it. And we need to change that. That's a barrier to entry. So that would be a little bit at the end of my discussion, because we need to break down those barriers. And because we hear about tipping points and turning points and mainstreaming, but we really need to break down these barriers because there are quite a lot of them. Yeah, okay. Well, I think it's a good point to start your presentation. Perfect. So let me start by just framing the ESG world, because I think this chart is very important when you look at risk. And this year has been a really
classic example of how we have underpriced risk. So this is the World Economic Forum every year publishes their risk report, and they look at the likelihood of an impact, a likelihood of an event, that's on the x-axis, and they look at the impact. So impacts, infectious diseases, ranks very highly, as we all know, but its likelihood was very, very low. And so this is a very good example of how we've underpriced risk. So it's a bit of a wake-up call, I think, when we look at things like water risk or climate change and all the multitude of other ESG risks. And this really is what we are trying to do, all of us, as investors, to really put X-rays on our portfolio and to assess all of this multitude of risk. And so this is where data is incredibly important. So on the next slide, I just wanted to sort of show you how this has changed investor perception on ESG. So this is nothing to do with fund performance. This is just when you ask institutional investors their perception of ESG as to whether it's a cost or a benefit. And you can see before 2017, the balance of opinion was very much that ESG sacrifices returns. The balance of opinion was very much negative. And then from 2017 onwards, something extraordinary happened. Suddenly, the balance of opinion swerved massively into this is actually part of fiduciary duty. This is part of an environment where ESG has financial materiality, and the integration of ESG actually does and can and deliver positive returns. And so I think that has been a change. Why has that happened? I think part of it has happened is we've got more live data on ESG. We've got, in terms of the funds and the products, we've got much more research as well. And I think that's been very, very critical. And I think if we look at this year, ESG funds have really outperformed. And this has been a blend of various different things. ESG funds were in the right place at the right time. They captured an energy drop. They captured a healthcare and technology boost. And they also were benefiting from best in class. So I think this attribution side of things means that even if you're a skeptic, you have to now look at ESG as in its own right because of these performance characteristics. So I think that's going to be a really great positive story, because you're going to get new entrants coming into this environment, traditional bond, fixed income, equity investors looking at ESG much more aggressively. So I think that's a really positive backdrop. If there is a silver lining during this health crisis and economic crisis, it is this kind of perception of ESG. So if I sort of move on to the next slide, I then wanted to sort of look at the data set issue, because this is, as I was mentioning, can be a barrier. There are so many data sets available to investors. What we do is we blend a multitude of different data providers. So this could be ISS or MSCI, Sustainalytics. We also bury down into sort of more niche areas like Trucost, very strong in the carbon area. We're now moving into more artificial intelligence and big data like Arabesque. And so this is enabling us to create more and more ratings for listed equity, fixed income. It's in corporates and sovereigns. We can do this in the developed world and the emerging world. So that provides us a really good backdrop. And we've got all this data. What are we doing with it? I think if you look at the next slide, let me stop you for a moment. Yes, absolutely. Because blending all those data, and then you have ESG leaders, do you still have a story then? Because there are a lot of mixed data put in, and then you need to explain somebody why this company is better than another company. Yes. And you say, well, it's a lot of mixed data put in. Yes, because you get different rankings, and different providers provide you with different weights to what they place on governance versus environmental. So you could get a very great car company that's very strong in environmental but has quite poor governance. So the weightings are massively complicated, and this is one of the issues. Investors have a burden. They have to understand all of this data. And this is where I sort of worry that if you're not a big asset manager like DWS, you're sort of further down the chain, you're typically limited to one data provider. Mm-hmm. And who are regulating these data providers? I think what you'll start to see is much more mandatory disclosure, much more regulation coming into this space, and costs coming down. And so that is, this is an issue where, we find it very helpful, because what we are finding is that each of these data providers are providing different nuggets of information. And so that for us is vital. Yeah, that's what's coined aggregated confusion. Yeah, so you got to sort of
understand the data and understand the weaknesses and shortfalls and where the data sets are not complete. And this is one of the big problems with carbon footprinting. A few years ago, it was backward looking. We didn't have really good disclosure when it came to sort of particularly scope 3. So you've got to understand, sometimes the financials look quite good, but then we don't really know the loan books of banks. Or you can say, you can have a company that's making or polluting with plastics. It's avoiding corporate tax rates. It's really minimizing its corporate tax bills. And it's also the perception of it is that this company is avoiding tax and it is polluting and using finite resources, but yet it could be scored quite highly on ESG metrics. How does that work? Yeah. So we've got to have the positives and the negatives. We need to have net figures for these companies. Yeah. Yeah, So to negative and the positive, but and to blend really those. But the bigger the company, the more difficult to get an end conclusion, I think. But go on, please. Yeah, you're absolutely. I mean, one of the great what you talked about big companies. Globalization. We were taught over the years that was a great thing. But actually, globalization means that you have incredibly long and complex supply chains. So when you look at physical climate risk or extreme weather events, you see these big companies are really exposed. So you can get some great sustainability companies. But I won't name them, but there's one in France, which is one of the top sustainability food and beverage companies. But because of its supply chain, it's got real exposure on physical climate risk. So we've really got to go deep down into this data set to understand where are the strengths, where are the weaknesses, and that involves a lot of time and money. And so this, I think, is one sort of barrier of entry. This is how we are solving it. But I think we need to sort of make this a public good in a way. And so I think these disclosure efforts are really important. The TCFD, we've now got one for nature that's evolving. We've got SASB. These are very important initiatives. The EU Action Plan, obviously. Yeah. Okay. So yes, so just in the next slide, I sort of touched on it a little bit, but it's just the ability to screen a portfolio for a client. We've got clients who want to know the temperature of their portfolio. Is it a 1.5 degree portfolio or is it a 3 degree? Or we want to do the carbon footprinting, or we want to exclude certain sectors. We want to measure the revenues of a particular company in its involvement in certain activities. It could be coal or tobacco or gambling or things like that. So this is and I think maybe the interesting development in here is a lot of it was risk. It was downside protection. It was what's going to cause you a problem. What's been interesting, the data sets now are moving much more in the direction of positive impact, or at least trying to tilt the portfolio to areas which you want to promote. Rather than protect yourself from downside, it's the ability now to promote certain things. So naturally, the Sustainable Development Goals has been an obvious framework for investors to shape their data sets. I've got two at the bottom there, physical climate risk and water risk. These are the next part of our sort of ESG path. We started on physical climate risk about 3 years ago, and we're seeing more and more data rushing into this space. And similarly, water risk. And I think we've spent a lot of time on climate, carbon emissions. The next decade, I think, will be the pendulum will swing massively to water risk, because we've got a situation now where global GDP, about 20% of it is in water-scarce region. That's rising to 45% of global GDP over the next 30 years. That means 52% of the world population will be in water-scarce areas, and that 40% of global grain production will be at risk. So this, and COVID has been a real struggle with the collapse in economic activity. This has had balance sheet implications for utilities, water utilities, for example. So there really needs to be quite a transformational investment in water. We view it as finite and self-healing from pollution. Well, it's not. And so this, I think, will be the next theme of a lot of data and a lot of investor activity. So on the next slide, I just wanted to just show you what data is trying to do. I'm obviously going to talk a little bit about climate, but water stress I just flagged here. Naturally, when you talk about water, it does pick up the same sorts of sectors and companies where there are transition risks, because these are typically where there is high climate transition risk. These companies typically are quite high consumers of water, like in energy and mining and utilities.
But when you go to international norms, so this is something that we were developing last year, over the last few years, but we launched a new upgrade, as it were, in terms of where are companies breaking human rights or business ethics. And naturally, this social issue has become incredibly important in COVID. And what I think has been interesting with international norms and these violators of business ethics and human rights is different sectors are being red flagged. And I think that's what's sort of interesting. It's not the typical utilities and energy and miners. We're going into things like pharmaceuticals, health, the healthcare and consumer staples. And then technology, which I'm probably most optimistic about. If there is something that we always probably underestimate the speed of change when it comes to technology. And so that is starting to penetrate food systems, energy systems and transportation systems, which I think a lot of people are very familiar with. So those are sorts of the outputs that we're trying to gather, this kind of sector, subsector, individual security risk as it relates to these sorts of issues. So looking at climate transition risk, I'll just give you a little bit of an example of how the mechanics on the next slide. I'll stop you with this slide for a minute, because you have this international norms, things like human rights and labor rights. And when we see pension funds and we see the participants of pension funds, they always think those topics really touch them. They can see things, right, and etc. They feel solidarity with other people working or having no food, etc. But those issues are the most difficult to report about and to make an investment policy. What's your take on that? You're absolutely in the right country to bringing this up, because we have a very important client in the Netherlands that has been very focused and wanted to tilt their portfolio. Their beneficiaries were disabled workers. They wanted to tilt their portfolio, not just adapting climate risk, but also looking at the health and safety of these companies, the workers' rights, and disability rights. So there are things like the UN Global Compact, and there are various different norms and standards. So we can filter according to those social norms. And I think one of the interesting anniversaries in the last couple of weeks was Milton Friedman wrote an op-ed in the New York Times 50 years ago, and basically saying the only role of companies is to make profits. Yeah. That's all they have to do. They don't have to do anything else. Well, he was completely wrong. And he was so popular, at the time it was the Cold War and it was Russia and East and West and all this sort of stuff going on. Mm-hmm. But now what we find is that corporate reputation is the most important thing when it comes to financial performance. And so this is where we're focusing a lot of attention on these sort of social issues. So I'll sort of show you a bit later on how we're blending these social norms with climate risk, because we think these two pillars are the most important. Okay, so we'll go to the next slide. We'll go to the next slide. We'll come back to that bit in a minute. Yeah. This is another barrier, okay? This is great. There's good news and bad news. The good news is we have so much better data trying to understand climate risk. We did the carbon footprinting. It wasn't that great. We didn't have great disclosure. We had backward-looking data. And so it didn't really help us a lot, and we didn't really understand what the company's carbon strategy was. The great news is we've got all these now different methodologies. So, MSCI is looking at carbon intensity, TrueCost is looking at carbon pricing around the world. How does carbon pricing affect asset classes? 2 Degrees Investing is looking at CapEx plans, and we've got IRCOM at the top there, looking at carbon opportunities. So we've got a real multitude. We've got inevitable policy response, a really important one from the Principles for Responsible Investment. That's looking at the policy, a bit like your last speaker, talking about the regulation, the banning of coal, the banning of cars. Netherlands is kind of head of the game on that one too. Mm-hmm. And so we're seeing all of this multitude of different ways of doing things, which is great, but it's really confusing. How do you do this if you're like a medium-sized asset owner or pension fund or investment manager? So, you need a lot of resources to understand that. So again, what I was sort of mentioning earlier, there is this blending approach. We feel that each one has got some really good bits of information and methodology, mm-hmm. and that we're blending it. So it is a dynamic process for us. Yeah. So you're blending it, but then I come here as a pension fund or as an investor and say, well, okay, it's perfect. But then it's also a question of Vincent van Bijleveld.
Can you also attribute ESG tilt one side or the other side, or one method or the other side, with your results in the end? Because then that's a step, one more step to take. Yeah, well, you raise a really important point, because in terms of outcomes and impact, because an individual investor, let's say me, who decides, if I had a lot of money and I was changing billions of dollars or euros around the world, if you're tilting a portfolio, moving from one listed equity to another and improving the resilience of your portfolio on a climate risk basis, that's great from a financial performance and from a risk management perspective. But actually, what are your outcomes in the real world? Are you actually changing carbon emissions in the world? Because one equity just transfers from one owner to another. So this is why the engagement part of this story is so important, because if you're not invested and you do broad-based exclusions, you've left the room and you can't influence that company. So for us, you've got to have that blend of the risk management approach with a very proactive engagement approach to have an actual outcome. Because as an individual investor just tilting portfolios, you could do it, as we say in England, till the cows come home, but it's not going to have a real world impact. And so I think this is why when we've looked at impact, transformational change, we find that that's very strong in our private equity, private debt products, the China clean tech funds, the Africa agriculture. We can really measure impacts, microfinance. We can see female borrowers. We can measure the metrics. When we come into listed markets, then it's a different approach, and this has to be blended. So this is why, in a way, what we call smart integration has evolved into that. It is not only doing that risk management approach, but it then is identifying those individual securities which have got their violators, and they are high risk. And then we have, in a way, a focus list, which is much more transparent, that then enables us to engage on that and broaden that engagement through Climate Action 100+. One of the things I'd love to have the European Commission on is, BaFin, if I'm allowed to be so bold, talking about the German regulator, but acting in concert, that's a barrier for a German asset manager. So I would love that to be deregulated in some way to allow German investors to coalesce and engage as a group. So Climate Action 100+ has enabled us to do that. But I think there could be some changes for BaFin, if I could be so bold to recommend that. Okay, they'll be listening. So, but there was the attribution is also you're talking about the impact, but we also have the attribution to the return. Is there something to say? Because in backwards you can say, yes, especially if you go that deep, you have a tilt this way. Absolutely. So you've got so we have a whole team looking at that sort of attribution aspect and what's been happening this year, because ESG funds have outperformed, but what is the attribution there? Were they just capturing an oil market share war between Russia and Saudi Arabia, or were they just in the right place at the right time because healthcare and tech were those sectors that benefited from a pandemic? And so there are those elements. And there is also that best-in-class, that ESG quality. So when we're looking at attribution, you're looking at value, momentum, quality, all of these things. So yes, there is the evidence is showing that there is that ESG quality attribute that is happening this year. But I have to say to you, it is dependent on the region that you're looking at. And also the index that you're looking at. So those need to be considered. I mean, EM, for example, ESG ETFs, FX is still quite a strong component of that attribution in terms of performance. So that I think is, in a way, that is maturing work because, quite a lot of ESG funds are relatively new. They haven't been around for, the majority have not been around for that long. So that's an important part of this story, is to understand the attribution. Okay. Should you go in where you have some more slides? Yes, absolutely. So if we go to the next one, which once I see it, I won't go through this very much, because in a way it's this idea of blending and ranking. I think people are very familiar with the ESG rankings of A to F.
trying to sort of identify the leader and laggards. If I go on to the next slide, I think it's more interesting, the outcomes. So the chart here, the legend on the bottom x-axis is the scoring. 0 is bad, high risk, 100 is good, high climate risk opportunity. And I think there are several things that I think are interesting in here. Not surprising that energy and utilities and materials are identified with very high climate transition risk vulnerabilities. But let me just sort of, so those are the typical hazards within a portfolio. So naturally, if you're removing a lot of those E and F rated securities, your carbon footprint will go down within your portfolio. The sort of the temperature gauge, as it were, would come down a little bit. But what I wanted to just highlight is the industrials one, because it's a really long tail, the whisker that goes across that. That's showing you that the distribution of companies within the industrial sector is very, very broad. Some are very high climate transition risk, some are very high carbon opportunities. And this, I think, is sort of interesting when we talk about sector exclusions. To us, these are very blunt tools, because actually when you look at industrials, there are nuggets within there that offer very strong investment opportunities. One of the big themes and buzzwords for this year is build back better, that we use these stimulus programs not to, I'm afraid, bail out low-cost airlines, that their bailouts now should have much stronger conditions attached to them. But we look at we are careful in what we promote in bailouts, but also in terms of what we protect, but we also look at what we want to promote. And I think this idea of industrials is an interesting one, because when you look at, if you've got 10 million euros to spend in terms of fiscal stimulus, all governments will be looking at job creation. Where do I get the most job creation for my spending? And so what we feel is that what the research shows, and it's a really great report, so people please get in touch if you want me to send it to you, with the sources at the bottom there. It's showing you where is that multiplier effect. So if you spend that 10 million euros, you get 25 jobs in the fossil fuel sector. In renewables and building materials, you start to get 3 times as many jobs, 75. And also, there's a much better gender bias. More women are working. There's a much more balanced picture, male-female ratio in the renewables and energy efficiency than there is in the fossil fuel sector. So I think there is very strong reasons why we should look at building materials, energy efficiency. This captures in industrials, building equipment, these types of energy efficiency tools. If you go to the other end of industrials, you've got marine transportation and the airlines. So that's what we're trying to identify, where the risks and opportunities are. And so that helps the engagement. It helps if we're doing certain types of exclusions, but particularly on the engagement side. So it's more on a micro level to watch at companies and not at sectors, because that's what you said, too blunt. This morning we had a very interesting talk about negative CO2 output, which will have a big role in the whole climate discussion. Is that also something you can, because it's a technology which is in its infancy, but how can you also implement it in your way of looking? Well, in a way, those technologies, and I think that's probably the most exciting part of this narrative, is that 10 years ago, a lot of the technology was really concentrated in the utilities, in the renewables, and very highly dependent on government subsidies. You move 10 years on to today, you've got a technological sector, which is, we've got fintech, biotech, we've got automation, robotics, AI, Internet of Things, multitude, which are basically spreading across all of these different sectors. So I think that gives an investment universe that is much bigger today, and also is not dependent on government subsidies as it used to be. Because naturally, when you go into recessions, the first thing that get cut are typically subsidies. And that's what happened 10 years ago. So I think this time round, climate action and fiscal stimulus and technology are kind of all working in the same direction. It's all pushing us into climate investment opportunities. So I think yes, what we're trying to do is to absolutely find those individual companies those individual securities that capture those sort of opportunities, and that's when we're looking at certain funds that we're creating. That is the opportunity set, and so I think this is why when we look at sustainable development goals and the frameworks there,
we're starting to see a picture of certain funds that are promoting the circular economy, for example, or healthcare or education and climate action. Those seem to be the 4 pillars of the SDG framework that have quite a lot of investable securities within them. Yeah. So I hear a very positive man talking here. I sometimes the whole ESG things also tend to be a little bit slow because of all the discussions, because we're waiting for international regulation or corporation or whatever. Are there some things you are frustrated about when you're looking to this field? Well, I think I sort of mentioned that I think it's an unregulated data set, and the data sets are complicated, and I think that's one problem. I think the burden on investors is quite high. But investors are almost becoming the policemen of the financial sector. They're almost taking on the role of governments and the judiciary in terms of telling people what's right and what's wrong. That's quite a burden to place on them. They're also being told to, measure risk, in a way taking on the role of accountancy companies. So there's a lot of burdens. So I think we do need other players to step up and provide what we want as consumers, because we seem to be having to solve all the problems and come up with all the answers. And I think we are, but I mean, the good news is that all these players now are mobilized. But if you go through the governments, the central banks, the supervisors, the investors, the asset owners, the corporates, the civil society, it's actually really only in the last 5 years that these players have actually got some oomph behind them. And we're starting to see some change happening. So the sad news is we have programs in England about David Attenborough talking about the nature and all the problems. He's been talking about that for 30 years. Finance has only just woken up to it. And so that's the frustration. So it's not a great place you still need to convince some people, but you see a lot of action. Okay, well, thank you very much. That's why I had that chart at the beginning of that investor perception. That's going to convince a lot of people. Yeah, okay. Well, thank you very much for your presentation and for your information. I think it's very convincing and also inspiring to hear you. So I'll go back to the audience. Bye. Thank you.